Ik lees het tweede deel van Fleur het Fluwijn, geschreven door Ernest Klaas. En zodra Wele de twee overblijvenden heeft gerustgesteld en gevoed, schiet ze weg van onder de hooimijt, zoekt en snuift, tot het spoor vindt van schorren. Volgt dit spoor langs de zoom van de hooimijt door het hoge gras, tot op de rand van de gracht. Daar blijft Wele stil, steekt de kop omhoog en trekt de lucht in, en luistert. Aan de overkant van het donkere water is de houtkant, en daar ergens is het nest van schorren. Alleen langs het water is het te bereiken, en zo laat schorren nergens een spoor dicht bij haar nest. Maar Wele wacht, ze wacht geduldig, roerloos, geen haartje van haar pels beweegt, maar geen grasje of takje vergaat daar aan de overkant, of Wele ziet het. Een kipvors plompt vlak voor haar dwaas in het water. Wele roert niet. Een vogeltje keert zacht op een tak in de houtkant. Wele hoort het, maar beweegt niet. De maan komt van over de kruinen van de Canada-bomen loeren naar wat er gebeurt. Zij kan Wele niet zien, omdat er een smalle schaduw van de hoge houtkant over de grachtoever valt. Ineens merkt Wele zijlings aan de overkant onder de neerhangende struiken een nauw speurbare rimpeling in het zwarte watervlak. Dat is schorren die daar dicht bij haar nest onderduikt om het niet te verraden en nu onder het water een eindelijke weg zwemt en verder op de grachtrand weer opduikt. Wele wacht tot schorren weg is, glijdt dan geluidloos in het water tot onder het overhangende loof, zoekt en snuffelt op de waterboord tussen wortels en viesrottend hout, vindt het holletje dat naast het schorren nest loopt, half onder water en half boven het water, en met haar vlugge pootjes scharst en krabt ze nu hout, aarde en wortels weg. Ze ruikt de jongen van schorren die angstig liepen. En ineens is daar de rappe klauw met de naaldscherpe nagels. Eén voor één haalt Wele de jongen naar zich toe, bijt ze met een snelle beet één voor één dood en laat ze op een hoopje liggen. Als het gedaan is, ligt Wele het bloed van haar snuit, kruipt terug naar de rand van het water en wacht. Want nu moet schorren komen. En als schorren weer over het water glijdt met een driehoekig wimpeltje, links en rechts van haar snuit, met het visje tussen de tanden dat ze haar jongen gaat brengen. Als schorren reeds op de dikke wortel zit vlak voor haar ingangspijpje, is er plot een korte scherpe pijnkreet van schorren. Is er een zacht gekraak van kleine beentjes. Is er geen schorren meer in de houtkant en rond de hooimeid. En Wele, voldaan, trekt terug naar haar jongen. De eerste keren als ze na die dag terugkeert naar het nest, zoekt ze naar de andere. Snuffelt rond onder het hooi, maar vindt het niet. Daar zijn er maar twee meer, Floeren en Kri. Zo leeft Wele het wijfje Fluwijn op haar nachtgebied dat zich uitstrekt over de velden van de Work en de beemden van de Ezel, over de Letsgracht en de Zandberg, in dat wonderbare land van Averboden. De hooimeid waaronder zij huist met Floeren en Kri staat vergeten langs de gracht en de houtkant. Ze zal er staan tot in het late najaar. De dag spant zijn bevend licht iedere morgen breder uit over de lage horizonten. In het licht knaagt dieper en dieper langs avond en morgen de randen weg van de schaarse nacht. Het is ongelooflijk mooi geschreven, dit boek. De klaarte blijft over de donkergrijs doezelschemeren boven de einders, boven de dennenbossen van Okslaar, boven de heuvelen van de Vinkenberg, en dan bleekt de lucht weer zuiver open voor de jonge dag. Nu zullen de witte nachten van Sint-Jan aantreden, het schone toverspel van het eeuwig lichtgeheim. De nachtegaal klaagt, uit de beemden stijgt de sterke geur van het hooi over het land. Het gras rond de hooimeid staat hoog opgeschoten met baardige zaadvlummen in de houtkant tussen de vochtige struweling van bramen en sleedoorn, hoekeren opwaarts de solemnele varens en de rankende hoppenslingers, en op het veld daarachter buigen de korenaren hun zware hals boven de stijvere stengel.
Nu ruist en ritst het aan alle kanten in gras en koren van de druistige jacht der kleine nachtdiertjes, die hun jongen leiden en leren op de oude wegen. Vratte de dag en zijn wijfje trekken behoedzaam met hun broedsel door de voren van het aardappelland. Krabbe de mol graaft zijn gangen tussen het betenloof. Hij vroeg zijn kop over de aarde uit om de nacht te ruiken, zonder te vermoeden dat er iemand met vretige tanden zijn blinde doening gadeslaat. Pinne de egel trippelt met korte schokjes over het veldhegeltje. Houdt stil, trekt van kop in, luistert bangelijk met de stekels half uitgezet en krabbelt verder. Zwingen het wezeltje schiet in een koren voor achter de veldmuis en zoekt al dagenlang naar het nest van de leeuwerk. Op de rand van de beek zit schorre de waterratten loeren naar de plaats waar de laat vaaiende lauw met luid staartgeklets de rust van het water kapot slaat. Leper de haas knabbelt met sleeuwse tanden zijn buik vol. Op zijn hurken gezeten in de jonge klaver en sjobbelt daarna met oude wijvekens sprongen terug naar zijn pot onder de bremstruik. En op de uithoek van de houtkant, vlak voor hun hol, spelen twee konijntjes een argeloos spel. Alles leeft en tiert nu in de wemelende lichtschemering tussen het groene loven en de wiegende korenstengels. Vloeren en kree groeien. Het nest wordt te klein, ze zitten nu in het vangetje op welen te wachten. En zodra ze verschijnt, rukken ze haar de prooi uit de bek en ruiken aan haar snuit en haar pels en ruiken het geheim van de wereld en de nacht. Daar is de kraai op de goede tafel. Wat is die groot, zeg. Wat een snavel. Ze vroezelen door het houtgrot het nest tot aan de rand van de hooimeid, nooit verder. En trillen van verlangen. Als ze welen horen naderen, wippen ze weer terug in het nest en spelen en zuchten. Dan komt de tijd dat welen op een nacht het nest verlaat en niet kwaad grauwt als vloeren en kree hun kopjes opsteken om mee te gaan. Nee, welen knort in haar keel haar korte lokroep, zoals ze doet wanneer ze terugkomt van de jacht en niet dadelijk haar jongen vindt. Welen lokt, wacht in het gangetje, kijkt achterom en vloeren en kree volgen. Aan de zoom van de hooimeid houdt Welen stil. En Floren en Krie drukken zich dicht tegen haar. Zij blikken voor de eerste maal in de nacht en in de wereld. Zij ruiken de koele, zuipe geur van de aarde. En tussen de hoge grasstengels die hen omringen, steken zij hun glundersnuitje omhoog om verder te kunnen zien. Ze tasten met hun weke lippen aan de graspijltjes, aan de grond en glimmen benauwd. De maan staat boven het veld. Het matte licht zilvert op de brand van de schaduwen. Ze volgen het spoor van Welen. Waar ben ik? Eerst volgt Vloeren en dan Krie naar de boord van de gracht. Oef, met een snelle greep heeft Welen de poot op een kikvorst gelegd. En drukt hem tegen de grond. Vloeren en Krie duiken een ogenblik diep in het gras, maar als Welen lokt komen ze naderbij. Ze snuffelen en betasten de spartelende puit, staan op de achterpootjes, slaan gek met de voorpootjes over elkaar, wippen eromheen en tasten weer voorzichtig. Welen lost de puit. Die doet een wanhopig sprongetje naar de grachtrand. Vloeren en Krie schieten terug, schieten dan weer toe op deze eerste levende prooi, die Welen tegen de grond duwt. En nu dringen hun nageltjes in de weken, gladde huid. Vloeren en Krie kennen de tijd. Op de boord van de gracht rust Welen nogmaals. Vloeren en Krie staan voor het geheim van het water. Vloeren broedt zijn snuisje tussen de dikke lisstengels en zijn pootje raakt een blad. Dat zakt weg en de twee pootjes raken het water. Vloeren trekt schuw terug. Ze zitten, Vloeren en Krie, links en rechts naast Welen, en wachten. En Welen glijdt nu zoetjes in het water en knort haar lokkende roep. Vloeren en Krie wimmeren van angst, kijken naar Welen, lopen daar, naar links en naar rechts, aarzelen met één pootje in het nat, steken het kopje zoekend vooruit, en Vloeren glijdt naar Welen toe.
kriegelt. Vrede zwemt terug, vloeren en kriegelgen, weer terug en alle drie zitten ze in de houtkamp en schudden het water van hun pootjes en ruiken. Vloeren en krieken het water. En dan vangt Welen een muis, juist voor ze in haar holletje wou vluchten. En Welen verrast in het koren een leeuwerk op zijn nest. Ze houdt de gemakkelijke prooi onder haar pootjes en vloeren en krie zetten de gretige tandjes en de scherpe nageltjes in de muis en in de leeuwerk. Een sleutel leven als het zillend vlees. Vloeren en krie kennen de smaak van het warme bloed. En de pareloogjes blinken van onverzaadbare lust, blinken van wilde onpeilbare bereidheid. De maan beleeft weg in een derve lucht. Het is geheimzinnig stil. Het nieuwe licht schemert open over de velden en de weiden. Welen hoort een ander geluid. De dag. Welen en haar jongen slapen overdag. Zodra de nacht komt, worden vloeren en krie onrustig. De honger nijpt in haar jonge lijven en ze schriemen klagend. Welen zit ineengedoken, geduldig en heeft haar moeder genot aan het woelen en stoeien van haar kroos. Ze aait nu en dan zachtjes over de kop en de rug, tot het uur van de jacht gekomen is. Op de rand van de hooimuid blijven ze iedermaal een ogenblik zitten om die telkens nieuwe nacht te onderzoeken, te beruiken en te betasten. Dan staat Welen recht op de achterpoten, tot ze kan kijken over het gras, rechts naast de houtkant, links naast de weide waarin de dag de grote monsters komen, de koeien en de hond, en het mensdier. Daarna sluiten ze gedrieën weg langs de grachtrand door de beemden. Bij ieder hoger plantje, bij ieder versmolshoopje of spoor blijven ze staan, tot vloeren en krieën zal hebben besnuffeld en betast, en hun glimmende oogjes zeggen dat ze verstaan. Krie verrast een mol. Vloeren ontdekt een vogelnest met vlugge jongen. Ze leren de wellust van het dode, van het warme leven te zuigen uit de nog spartelende prooi. En bij iedere vangst, bij iedere beet van hun jonge tanden, wordt hun ervaring rijker, wordt hun scherper en wreder hun instinct en nooit verzaadbare bloedlust. Het bloed, het lauwe, zoete, wildruipende bloed dat ze nog voelen kloppen en zuizen in het krampachtig rekkend lijfje, dat is het opperste genot. Dat is de kracht van hun groeiende spieren en het vuur dat in hen brandt, is het leven zelf. Al het andere voedsel valt langzaam weg voor het goede voedende bloed en praamt hen niet de honger, laten ze de rest van de jacht buiten liggen. Welen zwemt over de gracht. In het houtgewas zijn ze veiliger. Welen leert hun elk hoekje en kantje van dit rijkste deel van haar jachtgebied kennen. Onder alle struiken, in ieder holletje, bij ieder verlaten nest, laat ze vloeren en krie ruiken en krabbelen. Met de kleine pootjes. Wanneer ze plots, onbeweeglijk stilstaat, met gerekte pezen, blijft ook vloeren en krie roerloos naast haar staan. En als Welen haar zekere doodsprong doet, vallen bijna tegelijkertijd ook vloeren en krie op de prooi neer, en met hun hunkerend, voldagen geknor in hun keel, zwelgen hun weekvlezige lipjes. Er zijn in de doening van Welen dingen die ze nog niet begrijpen. Waarom Welen traag en voorzichtig, pootje voor pootje, de verlaten pijp van het konijn nadert en over de grond snuffelt en met gespannen lijf de kop vooruitsteekt in het zwarte hol. Welen riekt ze niet wok, het konijn, maar rood oog, het vet dat van haar geslacht is en toch een van haar gevaarlijkste vijanden. Welen vlucht waar ze rood oog gewaar wordt. Ze vermijdt roodoog dat met het mens die omgaat, dat voor het mens die jaagt en waar het kan, haar jongen vernietigt. Vloeren en krie begrijpen evenmin waarom Welen stilstaat, de kop omkeert en luistert. Als daar zinder, ver weg over het land, het vreemde geluid klinkt, de haan die kraait, de hond die blaft in het huis van het mensdier. En toen Welen op een nacht toesprong op Pinne de egel en plots inhield en zich naast Pinne wachtend neerzette, tot hij weer zijn kwetsbare buik zou tonen, schoten vloeren en krie driftig vooruit en trokken jankend met bloedende neus terug. Op de rand van het veld staan de hoge bomen, eikenbomen met ruwe schors en daarachter de rijzige kanara's. Vandaar komt het licht. Welen staat aan de voet van de eik. Over het donkere veld
ligt de nacht op zijn rug te slapen, zijn broze zomerslaap. De puiden kraken in de krachten en in de struiken van de houtkant juiken de nachtegalen. Daar ruist geen blaadje. Lele blikt omhoog naar de zwarte kruin van de eik, waardoor hier en daar een blank streepje maanlicht zijpelt. Het instinct van Lele zegt haar dat het die boom is en geen andere. Ze zet de harde nagels in de korstige eikenschors, trekt haar lelig lijf en klimt. Vloeren en Krie weten dat ze volgen moeten. Ze zetten de pootjes tegen de boom, kijken Lele na, klaagpiepen benauwd voor het vreemde bedrijf. En met de nageltjes grap in de schaardige korstgleusjes klimmen ze Lele na. Op de onderste takken wacht Lele tot ze bij haar zijn. Dan stijgt ze hoger van tak tot tak. Zoekt en snuffelt tot waar de stam dunner en gladder wordt en de scherpe nagels in weteren schors springen. Lele lokt met haar wringend lijf en wacht. Boven haar is het dak van het eksternest, een zwartere vlek in de donkere bladertuil. Lele luistert. Eén pootje achter een takje gehaard trekt ze het andere. Behoedzaam, tot ze de droge takjes van het nest raakt, zich vastklemt. Het ekstermannetje op de rand van het nest schrikt op uit zijn slaap. Met een roepsende vleugelslag schiet hij de lucht in. Ze zien alle drie de kleine schaduw even tegen het maanlicht glijden. Lele heeft haar sprong gedaan. Het ekstermoertje heeft nog nauw de tijd om op te ritsen van haar slapende jongen en verdwijnt met een korte schreeuw in de nacht. Met één greep van haar moordende poot heeft Lele de ekstermoertje stilgelegd. Vloeren en Krie kruipen over de rand van het nest. En gedrieën vreden ze zich vol, boven op de top van de eikenboom, aan het malse vlees. Zo leren Vloeren en Krie, al begrijpen ze nog niet alles, stuk voor stuk het jachtgebied kennen van Lele hun moeder. Leren naast haar de veilige plaatsen en daar waar gevaar is, de dieren van de nacht die ze omzichtig moeten naderen of weren, de plaatsen die ze moeten mijden en hoe elke prooi moet worden bespied, beslopen en gevangen. Ze leren het naast Lele en door hun eigen instinct. Ze dribbelen stil aan, niet meer zo gedwee achter Lele aan. Ze gaan hun eigen weg daar waar ze de jachtgrond reeds kennen. Sluipen bij vol daglicht door de houtkant op zoek naar buiten. Maar telkens klinkt nog de angstig waarschuwende lokroep van Lele. En vinden ze elkaar terug in het oude nest. Dan slapen ze. Ieder van de drie heeft nu zijn hoekje in het warme hooi. Het nest is dooreengewoeld en veel te klein. Vloeren en Krie groeien van het sterke voedsel, en ze zijn bijna even groot als Lele hun moeder. Maar op een nacht... Einde van deel 2. Deel 3 zal spoedig volgen.